De bal zit te veert van de medium. Er luidt een liets laagje ijs. Van de morgen om Jalverson met nog helemaal skin. Daarna kwam het wat rustiger waar en toen in één keer dat ijs erin. Maar ik nog grote wienwerken ja, en die komen we oerrad zien in de provincie. En dat ga je maar die stevige oostelijke wien. Maar als het één keer dicht luidt, ja, dan kan dat ijs goed ongroeien de komende dagen. En we komen massaal op rijdens te staan op vrede en sneeuw, denk ik. Allereerst joen en vannacht, nou ja, een heldere nacht. Maar ik nacht maar nog altijd een matige en vrij krachtige wind uit het oosten mee. En het vriest flink. 8 graden. Steeds maar zo'n min 8 graden. Op de eiland min 4, min 6. En het zou plakken misschien ik nog wel eens min 9 willen kennen. Maar dat geldt vooral voor de smoekere delen van de provincie. En dan, morgen een volle winterdag, maar min 1 en min 3 graden, steeds maar lichte frost toedag. En dan bloot het gewoon vriezen, dan is die zin er volop bij. Maar er staat ik nog altijd een koude oost-noordoostenwind. En die is matig en vrij krachtig, in het kust- en watergebied krachtig. En dan morgen de nacht, dan gaat het los, min 10, min 11 graden, strenge frost. En dan zetten we terug naar het waar op Toonsje, vrijdag en sneeuw. Op Toonsje nog een volle winterdag, maar zo'n 3 of 4 graden in de middag, maar dat geldt ik van vrijdag en sneeuw. En in de nacht van Toonsje op vrijdag nog altijd zo'n 10 graden frost. Op vrijdag sneeuw, in de nacht min 9. Op sneeuw, nou, ik kon eens op wat sneeuw. En in de nacht nog weer eens even min 10 graden. En dan is het volop winter. We moeten morgen maar weer even in het koude winterwaarsje.